Hoi, hier ben ik weer met kaart nummer 33, de sleutel. Ik ga hem aan je laten zien. Dit is van de Gilded Reverie, waar ik zelf altijd mee werk. Hartstikke fijn om mee te werken. En dit is de kaart van de Mail-Lenormand. En misschien werk jij hier wel mee met deze kaart. Kijk, dat is de sleutel. De sleutel is een hele mooie kaart, een zeer positieve kaart. En dat betekent dat als je de kaart zeg maar neerlegt en er zijn zwarte kaarten omheen, dus veel zwarte kaarten omheen, dan behoudt hij toch zijn positie, omdat hij gewoon mega positief is. Ik zal het verschil nog even uitleggen tussen gematigd negatief, gematigd positief en positief en zeer positief. Ja, zeer positief heb ik net al gezegd. Positief is eigenlijk ook, dat is ook een hele mooie kaart. Hij behoudt in feite ook zijn positie. Mochten er nou superveel zwarte kaarten omheen liggen of kaarten die wat minder mooi zijn. Ja, ik vind altijd, ik spreek nooit over negativiteit. Maar inderdaad, dat is wel makkelijker uitleggen op zo'n manier. Dus mocht het zo zijn, dan is het wel zo dat je je ietsje laat beïnvloeden door de kaarten die eromheen liggen. Heb je gematigd positief? Nou, op zich is het dan een beetje een neutrale kaart. Het is gewoon een neutrale kaart. Dus hij past zich wel aan de omgeving. En de gematigd negatieve kaart, die heeft wel een leerdoel. Dus dat is wel een kaart die een leerdoel voor je kan hebben. Natuurlijk hebben alle kaarten dat wel, maar zeker de kaarten die gematigd negatief zijn, die hebben dat leerdoel nog veel meer. Goed, we gaan verder met de sleutel. Wat ik al zeg, een hele leuke, mooie kaart. Het staat heel vaak voor succes, oplossingen, voor iets moois in je leven waar je aan toe bent. Een nieuwe start in je leven. Kan te maken met je werk, kan te maken met je liefdesleven. Het kan te maken hebben met dat je gaat verhuizen. Zeker als er daar nog een huiskaart naast ligt. Of een toren naast ligt. Dat kan ook. Het is gewoon een leuke, positieve kaart. En het luidt een nieuwe fase in. Of zeg maar dat je op je werk, dat je een promotie maakt op je werk. Daar kan het ook voor staan. Of dat je ander werk krijgt op je werk al, zeg maar. Dus dat zijn dingen, dat is leuk en dat is anders. Goed, ik ga even lezen. Nou ja, de sleutel staat vaak voor oplossingen. Daar wordt hij eigenlijk het meeste voor gebruikt in de Lenormand voor oplossingen. Als je zegt de sleutel, dan zeg je oplossingen. Een hartwens die in vervulling gaat, een nieuw begin en het zelf in de hand hebben. Dus je hebt je toekomst zelf in de hand. Dat is altijd al zo. Dat is in ieder geval heel vaak zo. En met deze, als je deze trekt, dan kan je er echt wel van op aan dat het ook weer zo is. Dat jij je toekomst zelf in je handen hebt. Kijk op de kaarten omheen waar dan die toekomst vandaan komt. Mocht het een toekomstvraag zijn of een algemene vraag, maar dan kan je kijken wat er gaat veranderen, zeg maar. Goed, het geluk lacht je toe en er gaan deuren voor je open. Nou, allemaal moois wat er op je pad zal komen. Wat je nog niet weet, is dat de sleutel ook staat voor zelfkennis. Inzicht te krijgen. Ineens een Eureka moment, dat is zo'n gloeilampje, weet je wel. Vroeger had je volgens mij Willy Wortel, die had lampjes zeg maar je hebt ook wel eens dat er wordt zo'n teken, iets getekend en dan zie je zo'n lampje zeg maar schijnen. Ja, dat is zo'n gloeilampje. En dat is eigenlijk wat hier dus ook mee gebeurt. Dat je inzichten krijgt en ineens dat Eureka moment naar je toe komt. De antwoorden in jezelf gaan vinden, dat ook. Nou ja, goed. Dan heb je natuurlijk ook de sleutel andersom. Werk jij met kaarten andersom, ligt de sleutel andersom. Dan staat er juist voor dat er geen oplossing is. Dat is natuurlijk ook wel logisch. Dus het is geen oplossing. Kijk er ook weer omheen, de kaarten eromheen, waar dat voor staat. Mocht je een algemene legging of een toekomstlegging hebben. Wat je ook kan doen is gewoon een vraag stellen natuurlijk. Een thema, waar gaat het over? En een vraag stellen. En dan
als deze kaart dan zo komt te liggen, dan is daar geen oplossing voor. Zeg maar op het moment, hè. Er kunnen natuurlijk altijd wel weer veranderingen komen. Dat jij denkt van oké, hoe kan ik dit dan het beste wel gaan oplossen? Nou, daar zijn natuurlijk allerlei manieren voor. Goed, de sleutel andersom. Je hart zit op slot, daar kan het dus ook voor staan, hè, voor een relatievraag, dat je hart op slot zit en je niemand toelaat. Als de toren, zeg maar, die ook in een relatie staat, als die gewoon ligt voor niemand toelaten en die eenzaamheid. Waar en wanneer besloot jij je hart niet meer te openen? Dus waar en wanneer besloot jij je hart niet meer te openen? Dat is eigenlijk de vraag die ik jou wil stellen. Nou ja, en denken, want dat gebeurt ook heel vaak, dat mensen denken van, de liefde is niet voor mij weggelegd. Weet je wel, al die anderen hebben allemaal een mooie liefde, maar de liefde is niet voor mij weggelegd. Ga dat niet in je patroon zetten, ga dat zeker niet echt denken en altijd maar denken. Want als je dat altijd maar denkt, ja, dan is het ook zo. Dan komt er ook geen verandering, weet je wel. Het is juist mooi om te denken, nee, ik heb juist heel veel geleerd van het verleden. Heel veel geleerd, alle shit is zeg maar weg. En dat is ook wel een hele mooie van een collega van me. Die zei, alle shit van het verleden is de mest van de toekomst. Briljant. Alle shit van het verleden is de mest van de toekomst. Ja, je hebt natuurlijk allemaal shit meegemaakt in je verleden, maar daardoor kun je wel in de toekomst andere paden betreden, anders gaan denken, bedenken van wat je wel wil. Het biedt gewoon perspectief, want het heeft jou wel gevormd nu tot wie je bent. En tot wie je nog kan zijn, weet je wel. Dus dat hoef je niet te zien als negatief, dat kan je juist zien als de leermomenten die er gewoon ieder op zijn eigen manier nodig heeft in dit leven. Nou goed, wat denk je ervan dat je al veel geleerd hebt en niet meer de fouten die geen fouten zijn, dus niet meer de fouten die geen fouten zijn, zult maken? Geloof je dan toch dat alle mannen en vrouwen zijn die zelf wel in de liefde geloven? Dus denk je dat dat er wel is of denk je dat het er helemaal niet is? Dat is eigenlijk de vraag aan jou. Weet dat je niet alleen bent, maar al één. Dus al ALL streepje 1. Dus al streepje 1 in plaats van alleen. En een liefde kan daarnaast een mooie aanvulling geven. Niet om jouw leven helemaal op orde te krijgen, dat is iets wat je zelf het beste kan doen. Maar gewoon een mooie aanvulling. Niets meer, niets minder, weet je. En gewoon een verrijking van je leven. Maar niet iemand die alles voor je op moet lossen of alle shit voor je weg kan nemen. Maar ik zie het gewoon als een mooie aanvulling. Dat is het vaak, weet je. En je kan ook niet alles in die liefde krijgen. En daar zijn weer vriendinnen voor, waar je dan lief en leed ook weer mee kan delen, weet je. Dus altijd voor iedereen wel wat in het leven om mee te delen. Nou, de sleutel in je dagelijks leven. Trek jij de sleutel met de zwarte kaarten eromheen. Dus trek jij de sleutel met de zwarte kaarten. Zoals dit, hè. Of met de negatieve kaarten. Als er negatieve kaarten omheen liggen. Of dat je hem zo trekt. Dan is de kans groot dat er geen oplossing komt. Dat je hersenen kraken over hoe je het moet doen. Al weet je niet hoe. Er is geen oplossing. Je legt je erbij neer. Je kan ook natuurlijk altijd de adempauze houden als je gewoon heel veel shit hebt gehad. Dat je gewoon even een adempauze houdt. Dat je kijkt wat er vanuit daar weer kan gaan groeien en bloeien, om het zo maar eens te zeggen. Weet je wel, dat is ook soms wel eens nodig. Dat je die adempauze hebt. Nou, het kan ook zo zijn, dat is natuurlijk weer een ander ding van de Lunneman. Dan moet hij ook zo liggen. Dat je tegengewerkt wordt in je plannen. En dat de plannen worden gedwarsboomd of dat het gaat om een vermindering. Daar kan die ook voor staan, als die in ieder geval andersom ligt natuurlijk. En zo natuurlijk ook al voor een vermeerdering. Net zoals met de vissen. Want als die zo staat, is het een vermeerdering.
Weet je wel? Dus als die zo staat, is het een vermeerdering. Daar kan die voor staan. Nou, dan heb je de tip, hè? De tip wat ik wil geven. Heb jij de sleutel tot iemands hart? Heb jij de sleutel tot iemands hart? Ben je op de juiste weg? En kun je je openstellen voor iets nieuws? Dat is natuurlijk de vraag. En meestal als dan je deze kaart trekt, dan weet je, ja, ik kan me openstellen voor iets nieuws. Zet je hart maar open, kan ook een nieuwe relatie zijn. En laat iemand anders binnen. Het oude is achter je en dit ben je aan het verwerken. Dus wat ik net al zei, hè, met die uitdrukking van die collega. Het oude is achter je, je bent het aan het verwerken. Heb je het verwerkt, dan kan je weer verder. Heb je het nog niet verwerkt, dan kan je niet verder. En komt het ook vaak wel in de kaarten terug, dat als het om een relatie gaat, dat er een ex in die kaarten tevoorschijn komt. Of een jongen waar je eigenlijk nog heel erg verliefd op bent. Het kan zelfs zijn dat je er jaren verliefd op bent, maar dat er geen gehoor is. En dat jij toch nog hoopt, ja, gaat het worden? Ja, nou ja, als het jaren is, dan gaat het niks worden. Neem dat voor mij aan. Maar dan sta je wel niet in verbinding met dat je verder kunt. En dan blijf je dus eigenlijk op het vlak staan van die onstabiliteit. Omdat je kan niet verder, want diegene kan je dan weer niet vergeten, zeg maar. Maar het betekent wel dat jouw leven omhoog staat. En dat je niet verder kan. En ook geen ruimte is om wel een hele leuke, lieve partner, zeggen prins op het witte paard, te ontmoeten. Dat is even de keuze aan jou. Het is goed wat je doet, je mag erop vertrouwen. Is er iemand in je omgeving die jou goede raad geeft? Want daar staat hij ook voor, als raadgever. Net zoals de lelie, die kan voor raadgever staan. Nou, daar staat deze ook voor. Advies en hulp. Raad, advies en hulp. Volg je hart en je neemt de goede beslissing. Spreek die wens uit en manifesteer hem in het leven. Over manifesteren heb ik het vaker gehad in de filmpjes. Dan moet je maar even terugkijken naar de filmpjes die gaan over manifestatie. En mocht je denken, ik weet het niet, dan kan ik hem natuurlijk voor je opzoeken. Dan moet je even hieronder zetten van welke filmpjes gaan er over manifestatie. Of ik maak er een playlist van, dat kan ik ook doen. Sowieso staat de tuin die ik heb gedaan. De kaart de tuin heb ik manifestaties over verteld. Maar ik zal inderdaad een playlist voor aanmaken. Nou, een oplossing vinden in de relatie door het gesprek aan te gaan. Dat is natuurlijk het ultieme wat het allerbeste is wat je kan doen. De communicatie, dat is vaak waar het op strandt. En dat jij dingen invult, hij vult dingen in. En in feite klopt het allebei niet en kan je heel goed door de communicatie naar elkaar te luisteren bedenken van, oh, maar zo had ik het nog niet gezien. Oh, ik dacht dat je er heel anders tegenaan zou kijken, weet je wel. En dan blijkt het dat het gewoon vaak niet zo'n zwarte bril is die je op hebt gezet, maar toch vaak meer gekleurde bril kan zijn, zeg maar. Ik wil niet zeggen meteen een roze bril, maar wel een veel meer gekleurdere bril. Te luisteren naar elkaar, hè, dat is het belangrijkste. Luisteren naar elkaar, echt luisteren naar elkaar. Niet wat je wil horen, maar wat diegene echt zegt. Niet in de reden vallen op het moment dat diegene praat. Laat eerst diegene praten waar hij het over hebt. Schrijf dus ook dingen op van, oh, daar wil ik het later nog even hierna met je over hebben. Maar laat diegene gewoon zijn verhaal kwijt doen. Begrijp je iets niet, vraag er dan wel naar op het moment dat je zegt van ja, maar ik begrijp dat en dat niet. Of laat hem even uitpraten en vraag daarna naar het waarom. En dan vice versa, dat hij of zij jou laat uitpraten. Goed, niet in de reden vallen, bekijken hoe je een tussenweg kunt vinden, elkaar zien als gelijken. Dus niet dat jij de moeder Teresa voor hem bent, de zuster die alles voor hem doet. Ook niet dat bitch, om het zo maar eens te zeggen. Maar gewoon rustig jezelf blijven, zonder die angst. Want daar is het vaak daar komt het vaak vandaan. Of van vorige relaties, zeg maar, dat je toch nog aan het vergelijken bent. Kan ook onbewust zijn. Maar dat is gewoon het allerbelangrijkste, communicatie. Ja, mijn thema is daarom ook communicatie. Als je elkaar niet begrijpt, is communiceren dus echt de eerste stap. De eerste stap voor een betere relatie. Het kan ook een goede stap zijn voor een relatie die al een beetje is ingedut. Dat je eigenlijk ook wel eens verliefd op een ander kan worden.
En dat je denkt, ja, maar die ander geeft mij gewoon heel veel power, maar ook die is gewoon geïnteresseerd in mij. Die geeft me complimenten. Die laat mij weer leven zoals ik eerst was. Zoals ik eerst was met diegene waarmee ik nu omga. Dat spannende, dat mooie, dat je, ja, weet je, dat is eigenlijk waar je verliefd op bent. Kan verliefd op zijn in plaats van op echt diegene die je net hebt ontmoet. Maar terwijl je in een relatie zit. Dan is je relatie kan gewoon, ja, dat kan ook allerlei andere oorzaken hebben. Dat kan zeker ook zo zijn omdat je niet meer samen, ja, niet meer dat speelse, dat leuke, dat mooie gevoel hebt van eerst. En daar kan je gewoon weer nieuw leven in gaan blazen. Maar goed, communicatie is de belangrijkste, is de key, om het zo maar eens te zeggen. Het gaat er ook om, communicatie gaat er ook om te zeggen wie jij bent. Wie ben jij? Te luisteren naar de ander en om hem of haar duidelijk te maken wie jij bent. Maar ook om duidelijk te weten wie die ander is. Misschien weet je dat eigenlijk nog helemaal niet. Zodat er rekening met elkaar wordt gehouden en je beiden weer op één lijn zitten. Daar gaat het om. Behoefte, dat is eigenlijk een vraag. Wat heb ik dan? Ja, wat jouw behoefte is, praat erover. En wat zijn behoefte is, praat daar ook over. 1. Waar heb jij behoefte aan in de relatie? Vraag het maar aan elkaar. En 2. Wat zou je willen in de relatie? Vraag het elkaar gewoon maar. Weet je wel, dat is het meeste en het beste voor de duidelijkheid. Nu ga ik iets voorlezen wat ook heel vaak in relaties voorkomt. En misschien herken jij dit zelf ook wel van jezelf of van je partner of van iemand anders die dit meemaakt. Dit niet durven uitspreken, dus niet je behoefte durven uitspreken en niet durven uitspreken wat je zou willen en niet voor jezelf opkomen, kan de angst zijn dat de ander nee zegt. Nee, weet je wel, dus van, of dat je iets vraagt en de ander zegt nee. En die afwijzing probeer je, koste wat het kost, te voorkomen. Dus die afwijzing die probeer je echt, die wil je niet. En daarom ga jij je in allerlei bochten wringen. Het is alleen geen persoonlijke afwijzing naar jou toe. Het is omdat diegene op dat moment geen tijd of geen zin heeft. Maar het is niet een persoonlijke afwijzing naar jouzelf toe. Goed, maar ja, jij wringt je in allerlei bochten en jij laat jezelf daardoor niet zien. En dan is het ook weer geen gelijkwaardige relatie. Dus kom ook voor jezelf op. Weet je wel? Wat raakt je? Dat is vraag 3. Wat raakt je? Kan je aan jezelf vragen. Je kan het aan je partner vragen. Waar bekommer je je om? Dat is ook een vraag. Iets willen hoeft niet altijd uit iets positiefs te komen. Oh, dat is even een doordenkertje. Dus iets willen is niet altijd positief. In die zin dat het niet uit een positieve state of mind hoeft te komen. Je kan namelijk ook iets willen vanuit pijn, vanuit het verleden, vanuit pijn wat je hebt meegemaakt. Door wat je hebt meegemaakt bijvoorbeeld, eenzaamheid. En dat je wil dat de andere mensen ook niet meer eenzaam zijn. En dat je daardoor met mensen omgaat of met je partner omgaat of wat dan ook. Omdat diegene eenzaam is of zegt dat hij eenzaam is. En dan is eigenlijk vanuit jouw angst van vroeger van ja, maar dat kan ik wel begrijpen, want ik wil ook niet eenzaam zijn. Want dan ben je eigenlijk aan het voeden door angst van vroeger, in plaats dat je echt door liefde aan het voeden bent, zeg maar. Nou, dan is ook nog een hele goede vraag. Dat is echt de vraag der vragen, wat ik mezelf altijd afvraag. Is het antwoord bij mij nee, dan haak ik af. Dat is heel simpel. Het kan een tijd duren, maar ik haak gewoon af. Krijg je er energie van? Krijg je er energie van? Krijg je energie van deze relatie? Krijg je energie van deze vriendschap? Degene met wie je omgaat kan gewoon een gewone vriendschap zijn. Maar krijg je daar energie van? Of kost het je energie? Word je er echt super moe van? Als je er energie van krijgt, dan ligt daar je ziel en daar ligt je hart. Het gaat om de balans. Wat ook heel vaak is, dat merk ik dan ook waar ik werk, wat ook wel heel vaak is dat een partner jou juist wel wil geven wat jij
wil. Maar dat hij vaak niet weet wat jij wil, omdat jij dat niet zegt of niet durft te zeggen. En dat hij een beetje in het duister aan het tasten is van, ja oké, wat nu? Dat is ook, maak ik ook vaak mee. Kan ook zijn van degene, die klant die binnenkomt. Van ja, dan wil mevrouw de dingen geven, maar ik weet het niet, want zij vertelt gewoon niet wat er aan de hand is. Dat is het gewoon. Dus ga daar ook even voor jezelf na, is dat zo? Doe ik dat ook zo? Nou, redetwisten, dat zijn ook best wel stellen die dat doen. Redetwisten is een vorm van communicatie. Vaak is het niet echt heel goed, omdat als de kinderen erbij zijn, laat ik het zo zeggen, dan is dat wat minder. Maar als je het zeg maar 1 op 1 doet, kan het redetwisten ook wel iets heel erg goeds hebben. En dan zou je denken, wat is dat dan weer? Ja, dan moeten natuurlijk niet alle kopjes en door de ramen vliegen, om het zo maar eens te zeggen. Maar redetwisten is ook een vorm van communicatie. En daardoor is het meteen al 1000 keer slimmer dan je eigen verlangens inslikken. Je kunt beter redetwisten dan niet zeggen en je eigen verlangens inslikken. En zo steeds onzichtbaarder worden. Jezelf wegcijferen of keer op keer bij de plannen van een ander neerleggen. Dat je jezelf keer op keer bij de plannen van een ander neerlegt, omwille van de eeuwige harmonie. Want in feite lost dat gewoon niks op. En op een gegeven moment weet jij niet meer wie je bent. Dan denk je, wie ben ik nou eigenlijk? Ik heb me alleen maar gedaan waarvan ik dacht dat mijn partner het wilde. Het kan ook vaak niet zo zijn dat de partner het heel anders wilde, maar dat wat in je hoofd zit natuurlijk. Maar in zo'n verschil van mening ontdek je juist elkaars eigenheid, dus wie je bent, elkaars perspectief, wat je wilt. Het is een geweldige kans om van elkaar te leren. Goed, dat is wel even een hele mond vol. Kijk maar even wat je ermee wil, of kijk maar even wat je ermee kan, of kijk maar even of je er iets mee kan. En spoel het even terug en kijk dan van, oh ja, dat oké, of kijk het nog een keertje na. Het is gewoon een tool, zeg maar een sleutel wat ik je aan wil reiken. En jij bent degene die ermee doet wat hij wil. En daar wil je niks mee doen, is het ook helemaal prima. Het kan pas komen als je er iets mee kan en als je er echt voor open staat. En het is niet aan mij, zeg maar ik wil het wel graag delen, laat ik het zo zeggen. Nou ja, goed, durf jij een koers te varen en iemand in je hart toe te laten of met ander werk te beginnen? Dat is de sleutelkaart. Dat is echt heel erg mooi om dat te zien. De sleutelkaart. Doe hem even hier. Persoonlijkheidskenmerken. Iemand, wacht even. Dus met zijn eigen broertje of zusje erbij. Kijk. Nou, we gaan het hebben over persoonlijkheidskenmerken. Iemand die de dingen echt onderzoekt totdat hij het naadje van de kous weet. Hij vindt vaak de oplossing voor zichzelf, maar ook vaak de oplossing voor een ander. Dat is op zich mooi. En heel soms kan het zijn dat het ook wel iemand is die op alle slakken zout legt. Dat kan ook. Dus een beetje zo'n muggenzifter. Iemand die echt op alle slakken zout legt. Nou, dat zou eventueel ook kunnen. Persoonskaart. Is de sleutel een persoonskaart? Nee. Daar zijn we gauw over uitgepraat. De sleutel is geen persoonskaart. Wat voor werk past bij je? Nou, we hebben weer de vraag, wat voor werk past bij je? Van de week vroeg Mandy of ik een filmpje had met wat voor werk past bij je dingen. Ik vond het wel een hele goede vraag. En omdat ik nu natuurlijk bezig ben met al deze filmpjes om dit allemaal te doen. Dus 1 tot en met 44, 1 tot 36 sowieso. En ik ga er natuurlijk wel mee door, maar dat zijn dus echt de werk, wat voor werk past bij je 1 tot en met 36, daar kan ik het sowieso van zeggen. En ik ga er wel apart een filmpje van maken, Mandy, dat ga ik doen voor je en voor anderen die zullen het ook waarschijnlijk ook leuk vinden. Alleen ik doe het nadat ik alle 36 kaarten heb gedaan, dus je moet nog even geduld hebben.
En ik zal ook even kijken, ja, dan zal ik het na de 36 kaarten doen. En dan ook voor 1 tot en met 36. En dan moet ik nog even kijken of voor 37 tot 44 daar ook eventueel ik dingen doorkrijg. Of dat met werk te maken kan hebben. Maar dat is dan voor later, zeg maar. Voor werk past bij je. Adviserend werk. Sleuteladvies. Dus adviserend werk. Een slotenmaker. Dat is echt wel superleuk. Slotenmaker. Een therapeut. Kan natuurlijk ook. Ja, die komt dan weer terug. Dat kan ook met kaart nummer 30 zijn. Of misschien zelfs kaart 32. Maar hij komt terug. Of kaart 6 kan er eigenlijk ook wel voor staan. Of zelfstandig werk. Dus hij kan staan ook voor zelfstandig werk. Dat kan ook. Nieuw werk, wat ik net al zei. Of nieuwe kansen in bestaand werk. Dat zei ik net ook al, maar daar kan die ook voor staan. Dus hou dat even in de gaten. Je gaat een andere richting op. Dus je gaat een andere richting op. Als je deze kaart trekt, wat voor gebied dan ook, maar ook in je werk. Zeg maar. In combinatie met andere kaarten. Nou, trek je deze als eerste met zeg maar de ruiter. Die heb ik je al helemaal klaar liggen. Dan krijg je een oplossing te horen. Een geslaagd of dan krijg je een oplossing te horen, een geslaagd of therapeutisch gesprek. Daar kan het ook op staan. Dus je krijgt een oplossing te horen of het staat voor een geslaagd of therapeutisch gesprek. Altijd mooi. Met de zeis. De angst of het gevaar kan worden opgelost of opgeheven. Dus de angst of het gevaar kan worden opgelost of opgeheven. Dus hij hoeft niet altijd te staan voor dingen die een breekpunt te zijn of een tijdelijk breekpunt. Nee, hij kan ook staan voor angst. De cijfer staat ook voor angst. Nou, dus ligt deze jongen erbij, dan is de angst of het gevaar kan worden opgelost of opgeheven. Op zich ook maar. Hij heeft niet altijd een enge, gevreesde kaart, hè, deze. Het is ook wel eens fijn om dingen op te lossen. Of dingen weg te doen. Nou, trek je de sleutel met de hond, deze. Meer tijd gaan doorbrengen met vrienden. Een vriend biedt de oplossing. Nou ja, goed, in dit geval meer tijd doorbrengen met vrienden is in deze tijd iets minder. Dat zal dan op afstand gebeuren, zeg maar. Maar dat kan ook op allerlei manieren, zeg maar. De techniek staat voor niets, dus dat is wel fijn dat dat tegenwoordig ook zo kan. Dan hebben we de sleutel met de brief. Advies om de knopen door te hakken. Dus hak die knoop maar door. Dit bericht brengt de oplossing. Nou, mooi, toch? Dus dit bericht brengt de oplossing. Advies, je kan de knoop doorhakken. En dan hebben we de vissen, dus de sleutel met de vissen. Daar gebruik ik hem zelf niet voor, deze wat hier staat, maar neem het maar mee. Verruim je blik. Verruim de blik. Verruim je blik. Ik zou eerder zeggen, en dat meen ik echt, dat het meer financieel is. Er komt een oplossing voor je financiën. Er komt een vermeerdering in de vriendschap. Er komt een vermeerdering in je werk. Maar ja, dat is mijn ding. Weet je wel. Ik heb dit wel zo opgeschreven omdat het misschien een eye-opener kan zijn. Of dat je denkt, oh, nou ja, bij mij verruim je blik. Ja, kan, weet je wel. Maar goed, het heeft dus allerlei verschillende kanten. Kan je er natuurlijk weer mee op natuurlijk normaal. Dat is nou eenmaal zo, dat weet je. Nou, dit was dus de kaart nummer 33. Mooie kaart, de sleutel. En nou, mocht jij daar nog een vraag over hebben over de sleutel, ik hoor hem graag van je. Of mocht jij iets dat je ermee gewerkt hebt, dat er een andere kaart naast lag en dat je dacht van, wat moet ik ermee? Wat is er nou precies aan de hand? Dat is eigenlijk wel een dingetje. En dan hoor ik het graag, stel hem hieronder, dan ga ik de vraag beantwoorden. Maar volgende keer ga ik het hebben over, ja, dat is de vissen. We hadden hem net al. Gilded Reverie en de vissen in de middelmal. Papa, dat zijn ze. En daar ga ik het de volgende keer over hebben. Mocht jij denken van, ja, daar heb ik een vraag over deze jongen, de vissen. Dan, ja, zeer positieve kaart ook weer. Zeer. 2 sterretjes.
twee kruisjes, dus een zeer positieve kaart. Nou ja, goed, mocht je daar een vraag over hebben, dat vind ik ook eigenlijk heel erg leuk, want dan kan ik er een keertje met een filmpje over hebben. En tot nu toe niet, jullie hebben dat nog niet gedaan, jammer. Want ik wil graag dat in een filmpje verwerken natuurlijk. Ja goed, dus mocht er deze vraag oppoppen over deze. Mocht je nou een vraag hebben over andere die ik al behandeld heb, hè, over andere kaartjes, dan mag ook. Of mocht je toch een vraag hebben over het anker of het kruis, zet hem maar hieronder. Dan bespreek ik het sowieso als ik de anker of het kruis doe. Dat kan natuurlijk ook. Als je een andere vraag hebben over een kaart, dat je denkt, oh dat weet ik nog niet. Dan kan je sowieso het filmpje bekijken van de kaarten apart. En dan doe je de vraag gewoon bij de kaart. De desbetreffende kaart waar het om gaat. Dat kan je ook te alle tijden doen hoor. Het gaat niet om readings, dat wil ik even, er zijn Facebookgroepen voor. Maar het gaat echt specifiek om die kaart dan. Was die dan, was weer leuk om te doen. Ik ben binnen gaan zitten, want de buurman had het leuke idee om, ik heb nooit last van de buurman, dat moet ik wel eerlijk zeggen, een goede band. Maar die had natuurlijk met lekker weertje, dus die denkt ik ga hout zagen. Dus ja, jammer, ik heb mij daar niet aan gewaagd. Ik ben gewoon in de studio gaan zitten, stilte om me heen. Zodat je het goed kan horen, het filmpje. Maar het is lekker weer, ik had gewoon buiten kunnen zitten. Maar het maakt niet uit, ik doe het gewoon op deze manier. Goed, dan was hij dan voor jou een hele stralende zonnige dag. Op deze dag natuurlijk. Het zal een beetje raar zijn als je dat ziet in de winter en het sneeuwt. En nou ja, natuurlijk ook nog een fijne dag natuurlijk. Maar in ieder geval een hele fijne dag. En tot de volgende keer als ik het ga hebben met jou over de vissen. Zeer positieve kaart, wat ik al zeg. Oké, groetjes en tot de volgende keer weer.